Lekker eten. Er was een oude man bij ons op de buurt en die had me een stukje sting in. Ik zei, wat was voor berry? Nou, en het ging hartstikke mooi. Hij zei, ik is het wel. Nou, en zei het begonnen. Maar ik maakte een soort van klei keramiek. Als je het maken hebt, dan denk je, dit is het allermooiste en dan ben je helemaal, het is correct dat een baby geboren is en dan vind je het prachtig. Letters wordt het minder, maar in het begin denk je, zo mooi heb ik nog nooit gehad. Is dit hier een privé museum? Nou, dat is boven. Nou, hier is het mee begonnen. Weer nou het vrouwtje bij ons in de winkel. En die kwam altijd met de bus en dan moest ze altijd een vulling hebben om het er bij te vullen. He, van die babypoeder. Ik zei, je krijgt van mij een nijbusje en dan wil ik die van jou hebben. Nou, dat vond ze wel goed. Ja, dan krijg je wat en dan show je wat. Bij een rommelmarkt ben ik al geweest. Nou, en, eerst wie het altijd een groene 2 kwartjes. En zo ben ik begonnen en ik wilde net de volle van Jan. Dus nou vrees je volle meer voor een blikje. 400. Ja, ik heb net meer plak. Dan maken we meer ruimte heb ik eigenlijk net hier. Want ik heb toen al heel wat futje, want op die oren huis in volle grutters holde en dan kon ik meer kwijt. Ja. Maar ja. Op een slim keer maar is geen plakmis is maar. Nou, ik krijg ruzie met de vrouw. Mag ik nou wat muziek opzetten van de Dave Brubeck? Ja, dat mag wel altijd, leuk. ja. Ja. Waar is dat goed voor? Voor de reg. Hij is wat zacht en moet wat harder. Maar je zit hier wel vaker saai, we doen net de muziek Ja, aan. als het meer waar is, dat draait. Zet ik wat muziekje op en dan schil die ook van mijn lol. Wat het wordt, dat kan me niet schillen. Wat de mensen ervan vinden, kan me niet schillen. Dat doe ik gewoon van het plezier en ik smiet hem wat verf op en dan krijg ik kale appel en ik denk dan zie ik wel wat het wordt. Als die vrouw zei, de kist niet goed schilderen, nou ik zei, ik kan me niks schillen. Die vrouw vindt me niks, maar ik zei, als ik maar lol in had, daar heb ik echt lol in. Welke stijl is dit? Dat weet ik net. Dit is Gerrit Benner stijl, weet je wel, die bekende Friese schilder. Ja. Dan heb ik toen probeerde een schilderij te maken, abstract. Ja. Nou, het was slagen vind ik. En jouw dochter nog wel een prot, hè? Ja, ik ben een apart mannetje. Zie je bij hem tenminste.